Hi, mijn naam is Isabelle Plasmaier en ik wil iets belangrijks met jou delen. En dit bericht is niet alleen voor jou, maar ook voor alle mensen, jouw vrienden en familie, alle mensen waarvan jij houdt. En ik wil gewoon wat informatie met jou delen die ik ook heb gelezen en gehoord heb en onderzocht heb. Want de boodschap die ik met jou wil delen kan jou helpen in deze moeilijke tijd. Het is een onzekere tijd waarin we leven met het coronavirus. Het is een onzichtbaar virus wat we niet zien. En allereerst denk ik dus ook dat het heel belangrijk is dat we ons focussen op de dingen die we wel kunnen veranderen. Want er is heel veel verschillende informatie beschikbaar op het internet, online, over dit virus. Dus wat is nou de waarheid? En wat gebeurt er nu eigenlijk? En wat zal er nog gaan gebeuren? Met de mensen, de economie, onze gezondheid. Gelukkig zijn alle dokters, medici en health professionals over heel de wereld, die zijn het erover eens dat de manier waarop we met dit virus om kunnen gaan, of het tegen kunnen gaan en de verspreiding kunnen stoppen, of zelfs het overlijden kunnen voorkomen, is door te focussen op ons eigen immuunsysteem. En des te sterker jouw immuunsysteem, hoe krachtiger dat is, hoe makkelijker het is voor jouw immuunsysteem om een virus, een verkoudheid of een griep of wat dan ook, wat voor virus dan ook, om dat af te weren. We hebben natuurlijk richtlijnen meegekregen van het RIVM en de overheid. Dus we houden afstand met anderen. En met name de mensen met een verlaagd immuunsysteem. We isoleren ons, we trekken ons terug om onze maatschappij te beschermen. Maar we kunnen nog veel meer doen. Meer dan dat jij misschien denkt nu. En dat gaat dus veel verder dan goede voeding of supplementen en vitamines. Deze dingen zijn natuurlijk heel belangrijk. Deze dingen zijn natuurlijk heel belangrijk voor een krachtig immuunsysteem. Maar we kunnen nog meer doen dan onze handen goed wassen. En zorgen voor een goede hygiëne. En wat het belangrijkste is, als je het mij vraagt, is dat we voorkomen dat we ons immuunsysteem belasten. En als er iets belastend is voor ons eigen immuunsysteem, dan is het wel stress, frustratie, boosheid. Deze emoties zorgen voor spanning. Spanning in ons lichaam, spanning op ons zenuwstelsel. En dan maken we het stresshormoon cortisol aan. En dat tast of breekt ons immuunsysteem af. Dus observeer eens voor jezelf welke emoties jij de afgelopen week allemaal hebt gevoeld. Wat doet deze situatie met jou? Welke emoties heb je gevoeld, ervaren, beleefd? Waarschijnlijk ben jij je net zoals heel veel mensen ook bewust van de gevaren van corona. En misschien maak jij je niet zo druk om het virus zelf, maar wel om anderen die een laag immuunsysteem hebben. Misschien maak jij je druk om andere dingen, maar we hebben natuurlijk samen die verantwoordelijkheid. Samen zijn wij de maatschappij. We hebben nou eenmaal voor elkaar te zorgen. En misschien ben jij wel gestrest of bang. Of vind je het helemaal niet fijn dat heel je structuur nu wegvalt, want alles is nu anders. Dus naast handen wassen moeten we extra opletten op onze eigen emoties die we dagelijks ervaren. Want we hebben invloed op onze eigen emoties, we hebben dus invloed op ons eigen immuunsysteem. Dus we moeten niet alleen onze handen wassen, maar ook onze angst wassen. Want zodra je meegaat in die emoties van verlorenheid, stilte, eenzaamheid, angst, stress, wanneer je dat voelt, je voelt van binnen al in je lichaam dat dat niet fijn is. Sterker nog, het heeft een heel groot effect op je eigen immuunsysteem. En andersom geldt het natuurlijk ook. Want als jij relaxed bent, of je hebt lol, of je bent heel hard aan het lachen, dan maak je dus die geluksstofjes aan. En dat maakt ons immuunsysteem sterker. En hoe sterker ons immuunsysteem, hoe makkelijker het is om virussen af te weren. En niet alleen het coronavirus is besmettelijk, maar lachen en positieve emoties ook. Dus zorg goed voor jezelf. Eet en drink goed. Zorg voor extra vitamine C, antioxidanten om je immuunsysteem te helpen. Maar focus vooral ook op je eigen emotionele huishouding. En adem in en uit. Zet YouTube aan, doe ademhalingsoefeningen of doe mee met leuke yoga challenges of oefeningen die je op YouTube kan vinden. Dit is de kans om nieuwe dingen te leren of de boeken te lezen die je altijd al wilde lezen. Of die kast op te ruimen die uitpalt en die je liever altijd vermijdt. Dus nu je zo op jezelf bent teruggeworpen, word je gedwongen om met jezelf te zijn. En dat is niet altijd even makkelijk.
Dus dit is ook een kans om naar alle emoties te kijken die jou dwars zitten. Dit is een kans om te connecten met onszelf en met onze dierbaren. Al is dat misschien via FaceTime of Skype of WhatsApp. Dus laat je niet tegenhouden om de dingen te doen die je graag doet. Of doe de dingen die je normaal uitstelt. Blijf werken aan je herstel, juist nu. Zorg voor een sterk en krachtig immuunsysteem. En ga ervoor. Want samen komen we door deze moeilijke periode heen. De natuur bloeit. Buiten is het prachtig. De lente doet zijn intrede. En ook wij zullen weer gaan bloeien. En omdat we mensen willen helpen in deze moeilijke periode, hebben we ook heel veel van onze mind trainings online gezet in een gratis online programma. Dus kijk op onze website voor meer informatie. En heel veel sterkte in deze periode. En ik hoop dat jij en alle mensen waarvan je houdt veilig en gezond blijven.